Ja, we staan op een plak waar het eerste liep-iPhone is, Trojo, maar hoe is het hier nou? Wat ik nog zomaar verleden week, dan ben er wat meer voer te plak. Maar het is nog mondjesmaat. Maar ja, we staan natuurlijk even een koffietje te zien. En ja, ik zie wel dat natuur wel iets vordert. Van der Meer vond op 23 maart het eerste Frieske liep bij Jennewaard. En hij had ook nog een tweede voen. Het ging eigenlijk zo, mijn dochter wil je mij met laan in. En ik heb eigenlijk weinig zin, want wie er weinig voelt. Maar we denken dan maar even zien. En we vonden ook wel wat nestjes. En nou, zo vond ik ik word haast niet leeuw. Ik denk, ze komen wel in de maling nemen, dat ik het zo zeggen. Ja. Maar ja, het wie gewoon echt. Dus ja, dat is heel makkelijk. Dan hou je zo wat 10% van de hele fiets van dit seizoen voor. Ja, maar goed. Ja, daar kijk ik het helpen. Dus ik nog maar bij. De teller stiet op zandje aaien en dat luidt on het waar. Ja, het is koud. Hè? Het is prachtig waar sinds kind. Maar het is geen waar om aan te lezen voor de lippen. En dus ik geen waar om aan te vinden. Komt er dit hier nou wel naar je pieken dan? Daar ging ik wel vanuit. De liep die luidt normaal terug dat die in april. En ja, hij begint nou wat later. De vogelwachten hadden nog wel een uitdacht om de einddatum op te scoren. Want we zijn veert zo toch net mooi weer dat zelfs de eerste einde die is gevonden wordt in Friesland. En we gunnen ik de ijziekers hun hobby om te bezieken het eerste ei te vinden. Maar uiteindelijk hebben wij besloten om dat net te doen. En waarom net? Nou ja, omdat wij, ik in onze eigen achterban natuurlijk vaststanders en zinstanders hebben. En heel het meest van literatuur, de natuur. Zandje of 6000 opzochte aaien maakt het nevens al graneerd uit van de lippen staan. Ik denk dat er een soort lippen voortgang in uit Friesland. Dus wat dat betreft dat we tellingen naar Kimwas nog minder krijgen. De liep luidt gewoon in 2 en 3 ei had het eerste ei vond is. En krijgt liekevolle pieken had er nou vol of net 6000 ei meegenomen worden. Zandje aaien is in alle gevallen een record. Het seizoen dat we ijziekje mochten, dat is wel een dieptepunt. Het is een apart seizoen, ja. Het is rustig. Want er is niks op te doen. Het is net doos.